Ik heb een jaar lang veel pijn, veel spanning en veel stress gehad. En eigenlijk pas sinds ik die pinda gezien heb, voel ik me weer een stuk beter. Jaap Stalenburg liet via Facebook weten dat het net zo goed op mij omging. Alle hebt pijntjes, chronische klachten. Bliek te komen toch een pinda. Dus wij zullen even bij hem om een blomke en nutsjesmoor te brengen. Ik hier een blomke van jou en nutsjesmoor, wel zonder stikjes. Ja, nee, dat heb je er toch wel bij gevraagd, hè? Want wat is er precies waard? Nou, dit is echt een verhaal. Ja, als je het hoort moet je om lachen, maar als je het meemaakt is het heel ernstig. Ik kreeg in mei, juni ontzettend pijn op mijn borst. Nou, ik ben naar huisarts, dan moest ik bijna met een ambulance naar het ziekenhuis, want ze dachten dat ik een hartinfarct had. Nou, dat bleek niet zo te zijn, maar wel iets op mijn longen. Nou, dat werd steeds erger. En in juli heb ik me gek gehoest en hebben ze onderzoek gedaan in het ziekenhuis hier 2 keer bronchoscopie, dus met een camera in je longen, niets ontdekt. Toen ben ik 4 maanden lang voor onderzoek naar Groningen geweest, het UMCG. En daar hebben ze eergisteren een pinda uit mijn long gehaald. Maar ja, het klinkt dan als ik loop te zeiken over die artsen, maar dat is niet zo. De pinda zat helemaal onder in die long en er zat een hele dikke ontsteking omheen. Dus ja, het was heel moeilijk te vinden, maar ik ben wel blij dat de arts van het UMCG hem eruit gehaald heeft. Ik heb echt 3/4 jaar gedacht, rekening gehouden met de mogelijkheid dat er bijvoorbeeld een kwaadaardige tumor in zat of een goedaardige tumor. Want in feite, in alle overdrachten van de arts, want ik heb ze nog weer bekeken vandaag, stond dat een tumor niet uitgesloten was. En dat de longarts me dat ook verteld heeft. Dus ik heb een jaar lang veel pijn, veel spanning en veel stress gehad. En eigenlijk pas sinds ik die pinda gezien heb, voel ik me weer een stuk beter. Maar ik ben heel blij met deze bloemen. En Omroep Friesland bedankt, hè.